Goeiedag, mijn naam is Ronald Bouwman. Ik ben gevraagd om voor Baseball Culture dit gesprek te leiden. Ik ben naast speler ook een vervent volger van het Nederlands honkbal op 9innings.nl. En daar geef ik geventileerd of ongeventileerd mijn mening. En dat doen deze mensen hier ook, hoop ik vandaag. En ik denk dat het goed is dat iedereen zichzelf eventjes introduceert. Wil jij beginnen? Ja, Wil Kitslaag. Ik vanaf 1965 actief in de sport. Eerst als speler en daarna vooral zeg maar, bestuurlijk. Tot op de dag van vandaag. En veel meegemaakt in de sport. Ja. Norman Amers zit nu namens het softbal hier. Vanuit de honkbal. Nou, het herensofbal gegaan en 5 jaar geleden bij DSS terechtgekomen voor damesofbal. Ups en downs meegemaakt daarin en nu met een hele leuke, jonge, talentvolle ploeg bezig. Maar ik denk dat ik met name een stukje ervaring op internationaal gebied vanuit andere landen mee kan brengen hier. Ronald? Ronald Jaarsma, manager van Curaçao en Tunis, het eerste. En ook jarenlang al spelen. Dus ik zit hier namens 25 jaar hoofdklasse. Ik ben Berend Ruben, geboren en getogen in Dordrecht. Daar ben ik dus ook begonnen bij de Hawks met honkballen op jonge leeftijd. Eerst ingekomen, meegegroeid naar de hoofdklasse. Een paar jaar bij UVV gespeeld in Utrecht. En de laatste jaren speel ik nu dus hoofdklasse ook bij HCRW. Oké, dankjewel. Nou, dan lijkt het me goed om eigenlijk te beginnen bij de aanleiding van dit gesprek. Wil, jij hebt een manifest geschreven waar heel veel punten in zitten die je de afgelopen jaren gefragmenteerd ook al hebt ingebracht. Eerst vanuit de bond en later van buiten de bond. En nu heb je dat allemaal bij elkaar verzameld, voortschrijdend inzicht. En je hebt het gedeeld op Facebook. En daar zijn nogal wat reacties op gekomen. En dat is natuurlijk heel fijn dat iedereen zo betrokken is. Alleen op Facebook is dat nogal ongenuanceerd. Kan jij kort eventjes, je hoeft niet alle 30 punten te benoemen, maar even de aanleiding en de algemene richting van jouw plan. Ja, kijk, ik zei net al dat ik wat langer in het honkbal zit dan goed voor me is misschien. Maar ik maakte dus de periode mee tot 1985. Achteraf is dat makkelijker vast te stellen dan op dat moment. Waarin het met honkbal eigenlijk hartstikke goed ging. En we hadden in 1986 een WK in Nederland. En achteraf was dat een beetje een keerpunt in wat er gebeurde met onze sport. Maar dat had met het WK misschien niet zoveel te maken, maar dat viel op dat moment samen. Ik bedoel, hoe het komt het, daar kom ik zo nog even op. Vanaf 85 kan je zien dat de sport achteruit loopt, echt al 35 jaar lang. Dat irriteert mij maatloos, omdat ik denk, ja, wat is dat nou? Een hartstikke mooie sport, waarom loopt dat achteruit? Nou, in het begin heb je zoiets van, ja, toeval, zal wel allerlei redenen, slechte werving van nieuwe leden of nou, noem maar op. Maar op een gegeven moment dacht ik, nee, er zit gewoon structuur in. Dus het kan niet zo zijn dat die sport 35 jaar lang achteruit kachelt, harder dan welke andere sport ook. Hè. Veel sporten hebben wel moeite om op peil te blijven, maar wij als het meeste. Dus we zijn gewoon gehalveerd in 35 jaar. Toen dacht ik op een gegeven moment, ja, wat is de reden? Toen ben ik dus gaan zoeken naar wat is de reden dat die sport zo slecht gaat. En er is nog geen enkel zicht op dat het beter gaat volgend jaar. Ik bedoel, die 4 leden waar laatst iets van gezegd werd door het bondsbestuur, ja, dat kunnen we niet al te serieus nemen, denk ik nog. 8 leden? Oh, ik heb 4 gehoord, maar oké. Okay, 8 leden, ja. Oké, ik dacht dat ik 4 hoorde, maar ja. Goed, het zijn er, nou, dat is toch 2 keer zoveel, hè? Ja. Ja. Ik denk niet dat al een keerpunt is, ik geloof er niet in. Dus ik heb zitten zoeken naar wat is nou aan de hand met die sport. En dat geldt ook wel een beetje voor softball, maar niet helemaal exact hetzelfde, hoor. Dat moet ik er wel bij zeggen. Dus toen ging ik al die gesprekken die ik met iedereen had, ging ik nog eens terughalen en dan ging ik dat eens opschrijven. En dan kwam ik toch heel vaak dezelfde argumenten tegen. En nou, ik kan ze zeg maar nog even benoemen. Dat is, het kost toch wel veel tijd, die sport. Dat was
Dat hoor je eigenlijk het meeste. Vervolgens hoor je, nou ja, het is een beetje een saaie sport. Een beetje traag. En nou, ik weet niet of je de Volkskrant lezen, maar ik kan het misschien even laten zien. Over dat, om dat te traag te illustreren. Nog geen 14 dagen geleden schreef de Volkskrant een uitermate interessant artikel over Tatis heet hij geloof ik, Fernando Tatis. Dat is kennelijk een hele goede honkballer. En daar staat op, in het slaapverwekkende honkbal komt de eigenzinnige Fernando Tatis als geroepen. Hier zegt een journalist van de Volkskrant in één woord wat hij voelt kennelijk. Hè? Want het is niet onderzocht of zo, het is gewoon wat hij ervaart. Dacht ik, oké, dat is dus kennelijk slaapverwekkend. Dat is een ander woord voor traag. Vervolgens zag ik dat het competitief ook niet best is. Het was fantastisch dat Neptunus 20 jaar lang, 25 jaar lang aan de top staat. Hartstikke goed. Maar als je dat wat breder bekijkt, is dat natuurlijk niet competitief. Nou, dat hebben wij softball ook gehad. Op dit moment is het geloof ik iets anders, maar op een gegeven moment was het er ook, ging het altijd om dezelfde twee ploegen. Ik dacht, competitief klopt het ook niet helemaal. Dus dacht ik, hé, wat is er aan de hand? Nou, dan ga je nog verder zoeken. Dat had ik al zelf bedacht toen ik pupillencoach was. En nog Ronald, nou, ik geloof niet dat hij toen bij mij in het team zat, maar... Ja, ja. Jawel, oké. Okay. Toen zaten we nog op één lijn. Toen vond ik al dat je op je achtste kun je geen pupillenhonkbal spelen. Dat was echt een oprechte mening. En de achterkant van op dat staat ook dat artikeltje wat in 1985 toen verscheen. En dat vind ik nog steeds. Een gemiddeld kind. Er zijn natuurlijk altijd uitzonderingen. Natuurlijk als jij een zoontje bent van supergetalenteerde honkballers, dan kan je op je zesde misschien al. Maar je moet even van het gemiddelde uitgaan. Dus een van de kenmerken was, het is toch eigenlijk wel een beetje te moeilijke sport voor te jonge kinderen. Dat stuk, dat is dan nog niet. Vervolgens doen wij aan werving op een manier, nou ja, uit het jaar nul. Er wordt steeds geroepen, joh, je moet naar scholen toe en zo. En het was Berend die mij erop attent maakte. Die zei, dat is ook een methode, jongen, dat zet geen zoden aan de dijk, dat moet echt anders. En last but not least is, al die clubs zijn inmiddels zo klein. Ja, vind nog maar fatsoenlijke mensen om zo'n club te runnen. Of coaches, of trainers, of... ja, de gemiddelde club is nu 100 man groot. 100 man en vrouw. 160 clubs hebben, 162 geloof ik. En we hebben actief spelende leden iets van 16.000. De bond heeft over 20.000, maar ja, er zijn zo'n 3.000-4.000 niet-spelers. Dus die tel ik dan even niet mee in dit plaatje. Dus dat waren allemaal argumenten. Die uit die analyse kwamen zeggen, dat zou toch wel eens de oorzaak kunnen zijn van. Nou ja, en dan vond ik het verder niet zo moeilijk. Dan ga je gewoon opschrijven wat je denkt, wat zou ik dan kunnen doen om het tijdsbeslag te verkorten, om het minder traag te laten zijn, om het competitiever te laten worden, om de jeugd, zeg maar, de allerjongste jeugd beter te krijgen, om die besturen te helpen, dat is ook zo'n stukje. Nou, en dat zijn uiteindelijk 30 punten geworden. Ik denk dat het probleemloos 50 hadden kunnen zijn, hoor. Geen enkel probleem wil ik niet zeggen, maar... Ik tel 5 hoofdpunten eigenlijk die dan... Ja, nou, een van de hoofdpunten is... Er is totaal geen aansluiting tussen de top en de rest van het honkbal. Het is bijna een gesloten klasse. Formeel natuurlijk niet, maar ja, de facto wel. Want als jij dus zeg maar speelt in de klasse tot de overgangsklasse, dat heet geloof ik nu tweede klasse geloof ik, komend jaar. Eerste klasse? Oh, nee toch? Ja, het is hoofdklasse, eerste klasse, zo wordt ja, het. Ja, maar de klasse daaronder. Tweede klasse dan, ja. Er zijn heel wat clubs die willen niet promoveren vanuit die klasse. Eigenlijk wel de meeste. Dus dat is de facto een ontzettende blokkade om zeg maar... lekker te honkballen met z'n allen, want je bent kampioen, maar ja, promoveer, joh, dan moeten we 2 wedstrijden gaan spelen en dat zie je helemaal niet zitten. Dus dat doen we niet. Los van, dat ook als je dan naar de hoofdklasse gaat, nog een blokkade zou kunnen zijn dat het echt geld kost. Dus je wilt sporten op het hoogste niveau. Heb ik zo eens een calculatie gemaakt, ik ben jarenlang penningmeester geweest. Ik denk, nou, onder de 60.000 per jaar
Voor de clubs bedoel je? Voor de clubs kan je het echt vergeten om in de hoofdklasse te spelen. En als je dat budget hebt, dan hang je nog onderaan. Ja. Dat is gewoon een gegeven. Dus er zit de barrière om, zeg maar, tophongbal te spelen. En ik vind dat je dus het hongbal als totaal moet zien. Dus dat elke club de ambitie moet hebben om en mogelijkheid om tot het hoogste niveau te stijgen. Maar door die barrières lukt dat niet. Dus barrières moet je slechten. Nou, en dan kom ik op het punt waar Ronald als eerste keihard op reageerde. Zei, ja, minder wedstrijden, daar gaan we niet aan beginnen. Ja, dat is dus, daar moeten we juist mee beginnen. Met minder wedstrijden voor de hoofdklasse. Waarbij je dan nog zegt, ja, dat hoeft niet voor iedereen zo te zijn. Want dan organiseren we gewoon twee competities. Eén normale competitie voor landskampioen en één bekercompetitie. Dus ze spelen nog steeds twee wedstrijden in de week. Die derde wedstrijd, daar zou ik nooit aan beginnen, maar goed. Dat is het allerbelangrijkste punt. Het tweede belangrijkste punt is, in feite, want dan sluit ik het even af, is dus dat het veel te traag gaat allemaal. En dacht ik, hoe krijg ik het nou sneller? En toen dacht ik, je moet het belonen en niet bestraffen. Dus niet van, je mag maar 90 seconden tussen de inning. Nee, je zit bij geen bal. Als je met beide ploegen gewoon lekker snel werken, dan kan je punten meer verdienen. Zo kwam ik op dat idee. Oké. Ronald. Ja, ik ben op een gegeven moment gaan meeschrijven, want ik denk, als vergeet ik de helft. Ik hoorde weer punten en ik denk... Staat er allemaal in. Laten we eerst nog eventjes kijken. Het is een oplossing, die hoofdklasse. Ja. Het is niet de oplossing, maar een oplossing. Ja, het begint gewoon met de erkenning dat we, zeg maar, voortdurend zakken in leden. En dat die analyse, dat we ons daar een beetje in kunnen vinden. Als we zeggen, nee, daar ligt het allemaal niet aan, ja, dan hoeven we niet zo te praten. Hebben jullie naar de leeftijden gekeken, die stoppen? Wat we merkten bij het softbal, is dat natuurlijk meiden eerder stoppen dan mannen in verband met gezinssituaties en gaan zomaar door. En daar werd het wel een dingetje, veel spelen. Dat met studies te maken. Dat hebben ze inderdaad in Tsjechië bij het herensoftbal opgelost, bij de dames ook, door één keer in de twee weken te gaan spelen, maar dan wel heel veel wedstrijden. En voor diegenen die wel elke week wilden spelen, hadden ze inderdaad een bekercompetitie ertussendoor. Maar jullie spelen één dag in de week, dus jullie zijn sowieso in het weekend? Absoluut, absoluut. Ja. Dus of je nou twee korte wedstrijden van 7 innings speelt, of één pot? Alleen wat we zagen is dat het niet alleen weinig leden aanwas was, maar we zagen dat de leeftijd waarop ze stopten steeds jonger werd. En die mis ik nog even in je analyse. Dat zou een andere oplossing kunnen zijn. Dan moet je met die vuurstoppen gaan praten, of met die gasten, van joh, is er een punt in je leven waardoor er iets verandert, waardoor je die tijd er niet meer aan wil besteden? En hoe kan je dat dan oplossen? Ik kan niet in 2 minuten het hele universum overzien. Dus dat gaat natuurlijk niet. Maar ik vraag me af of dat bij de hongbal ook zo is. Nou, is de gemiddelde leeftijd dat ze stoppen? Het is een van mijn punten inderdaad om het straks te doen. Dus ik kom er graag zo even op terug. Als dat, schrijf je hem op? Waarom moet ik hem opschrijven? Dat we het niet vergeten. We zagen bij de herensoftbal namelijk dat de herensoftbal eens langer doorging. En op hun top waren rond de 28, 29. Misschien wel midden 30. Ik zat van de week naar Canada-Italië te kijken. De gemiddelde leeftijd van het nationale team van Canada is 35, 36. Maar nummer 3 van de wereld, hè? Wat dat betreft. Dus wat kunnen we er nou doen, wat mij betreft, om die leden, dat het afgeramd wordt, dat ze langer door blijven gaan. En ik weet niet of dat ook bedoelbaar is, maar dat hoor ik zo wel mee. Nou ja, om eventjes, want je vroeg mij natuurlijk om mijn eerste reactie. Als ik nou hoor de punten die wil, en ik hoor ze echt wil. En ik ben met je eens dat de ledenaantallen natuurlijk al jaren teruggaan. Want we hebben al heel vaak zijn de mensen met dezezelfde discussie geweest. Maar daarbij zeg je zelf ook al dat alle sporten daar in principe last van hebben. En dat als je nou heel eerlijk kijkt, zeker de laatste 15 jaar, denk ik dat online gaming een enorme booming ding is geweest. Zeker. Mensen spelen gewoon minder buiten, zijn minder op clubs aanwezig. Ik denk dat vechtsporten op dit moment een hot item is. Ik hoor heel veel mensen taekwondo, kickboksen, al die dingen. Het is natuurlijk ook iets waar heel veel tijd in gaat zitten.
Dus je kan er niet iets naast doen. Als jij een andere sport doet wat zomers doet en je doet iets in de winter, kan je het combineren. Zeker individuele sporten, ja. Waar je het al beter doet. Daar ben je een heel jaar mee door. Dat zijn allemaal punten waarvan ook honkbal te lijden heeft. Maar meer sporten. Ik denk dat het ook heel belangrijk is om op te merken dat een honkbal is een sport die je en kan doen voor plezier. Hè? Die Friday Night Baseball, wat Percy Senior heeft opgezet, is een mooi voorbeeld. Dat zijn twee teams met oud-honkballers die één keer in de twee weken bij elkaar komen en spelen, daarna een barbecue. Die keuze is er. Dat is breedtesport. Die kan je invullen wat je wil. In de vijfde klasse, derde klasse, eerste klasse. Je kan op landelijk niveau, op breedtesportniveau bezig zijn. Maar je kan ook de top gaan behalen, de Europese top. Hè? En dat misschien als springplank gebruiken om naar de wereldtop te gaan. Hè? Dat is ook de reden waarom bijvoorbeeld een Skimmitars bestaat. Om dat soort spelers daar te brengen. Op het moment dat je dan de top in Nederland gaat tegenwerken en eigenlijk een soort van gaat verbieden en aanpassen om in dat breedtesportplaatje te passen, dan denk ik, dan heb je straks alleen nog maar breedtesport. Dan is er geen keuze meer. Honkbal hoofdklasse zoals het nu bestaat, dat is dus met 3 wedstrijden, dat is met 5 dagen in de week op het veld staan. Dat is iets wat het enige vorm van promotie, los van de nationale selecties, die het Nederlands honkbal heeft. Dat is het enige kleine stukje in de krant nog. De play-offs, Holland-series komen op tv, soms zelfs een hele wedstrijd live. Daar zijn de sponsoren nog aanwezig. Als je dat weghaalt, dan is het honkbal helemaal klaar. En daarom begrijp ik het niet. Als je het noemt, prima. Maar dat het staat in een pleidooi voor attractief honkbal, dan denk ik, oké, dan heb ik daar een heel ander beeld bij. En datzelfde geldt, want ik heb even snel meegeschreven. Ik wilde even reageren op dit punt. Het aantal toeschouwers wat komt kijken naar wedstrijden in de hoofdklasse, heb ik niet gemeten. Maar ik weet wel dat het geweldig gezakt is, afgelopen 35 jaar. Ik bedoel, iedereen roept altijd in Bussum zaten 1000 man. Ik heb het niet meegemaakt hoor, maar misschien Ronald wel. Maar vroeger zat de Kuip ook vol, jongens. Ik weet dat ik hier in Rotterdam zit, maar als Amsterdam, maar de Kuip zat ook vol. En nu ook niet meer. Dus niet een mooie vlijf, wat Ronald zegt? Nee, dat is een valse voorstelling van zaken. Nee, dat vind ik wel een valse voorstelling van zaken. Want hetzelfde voorbeeld is, kan ik met Cruijff aanhalen, die speelde in de meer voor 13.000 man. En nu spelen ze in de arena voor 50.000 man. Dus, en Cruijff was echt beter dan wat ze nu op het veld staat, hoor. Dat klopt, dus maar er zijn meer mensen die naar sport gaan kijken dan 35 jaar geleden. Absoluut. Ja, maar alleen niet bij ons. Maar dan moet je ook zeggen, nee, maar dan kom je ook weer met wat ik net al zei, online gaming. De tv en Netflix en noem maar op, dat is allemaal natuurlijk nu veel meer van toepassing dan de jaren 50, 60, 70. Waar in je pleidooi staat dat toen de tribunes vol zaten. Dat ben ik helemaal met je eens. Maar je noemt het feit dat twee clubs heel dominant zijn in het honkbal en in het softbal als een reden waarom er minder interesse in de sport is, dat mensen niet meer komen kijken, het is niet meer spannend. Maar ik heb toevallig uitgezocht, want ik wil natuurlijk wel goed voorbereid voor de dag komen. Tuurlijk. Weet jij toevallig welke stad de hoofdstad is als het gaat om landskampioenschappen van het honkbal? Welke stad zijn? Welke stad de meeste kampioenschappen heeft behaald. Dat weet ik niet. Dus Amsterdam, die staan, want iedereen heeft het altijd over Neptunus en over Sparta toen die tijd. Maar we vergeten het OVVO, Amstel Tigers. Nee, dat zijn periodes geweest waarbij elk jaar dezelfde kampioen naar voren kwam. En dat was toevallig in de jaren 50, 60, 70, waarbij ook dezelfde teams dominant waren, maar wel 10.000 man op de tribune zaten. Waarom? Omdat de sport op dat moment hetgene was waar mensen voor leefden. Die gingen naar buiten, het leven was daar. Tegenwoordig praat je over hele andere dingen. Winkels zijn 7 dagen in de week open. Ja, maar Ronald, mag ik daar dan ook nog even één ding aan toevoegen? Natuurlijk was het zo dat dat toen veel meer leefde dan nu. Maar internationaal stelden we niks voor. Dus heeft het feit dat we nu zo hoog op de wereldranglijst staan, proberen om zo hoog mogelijk op die ranglijst te komen, heeft dat daar wel mee te maken? Of was dat toen een hele aantrekkelijke competitie voor mensen die op hetzelfde niveau tegen elkaar speelden,
met clubs die elkaars rivaal waren en op die manier een hele aantrekkelijke competitie hadden. Zonder dat ze single A, double A, triple A, ik denk dat de meeste mensen niet eens wisten dat het bestond. Of in ieder geval zeker niet wat voor niveau het was. Dat was in de tijd dat er naar HCW nog college teams kwamen en die HCW helemaal van de mat afspeelden. Het Nederlandse honkbal, begin jaren 70, 80, nee, dat had helemaal niet een heel hoog niveau. Niet het niveau dat we nu hebben. Nee, precies. Want vanaf 86, ja, vanaf het WK waar jij het net over had, Wil, toen is het honkbal eigenlijk gelift, omdat we kregen lichtinstallaties in Utrecht en we kregen het hier, waardoor het meer mogelijk werd. Maar daarmee hebben jullie denk ik allebei een beetje gelijk, want... Nou ja, hij zegt dat het dan daar ging en ik zeg juist dat toen kwalitatief het veel beter geworden is. Dus kwalitatief werd het. Die wij kregen, ja, die staan niet in vergelijking tot de jeugdtrainingen die tegenwoordig er zijn. Nee. Maar dat komt ook omdat het verwachtingspatroon van een sport ook anders geworden is. Want vroeger was het een leuke bezigheid. Net zo goed als touwtjespringen een leuke bezigheid was. Trouwens, ik vind schaken veel slaapverwekkender dan honkbal. Maar daar kijken nog steeds een hoop mensen naar. Maar dan denk ik, oké, als we nu kijken naar het honkbal wat wij kunnen leveren kwalitatief, is vele malen hoger dan wat het 30, 40 jaar geleden was. Nu is de concurrentie met dat iedereen zijn MLB.com aan kan zetten en de top kan zien. Dus je hoeft niet meer per se naar een stadion om iets te zien. Ik ben het helemaal met je eens. En dat niveau nu is veel hoger. Alleen het aantal mensen dat nu actief kijkt is veel lager. En inderdaad, je kan nu met MLB TV, kijk, zulke kleine oogjes elke dag van al die wedstrijden daar. Maar ik wil iets toevoegen. Want we betrekken het nu alleen maar op het honken softbal. Maar wat Ronald zegt, het aanbod van, ik heb twee dochters, 17 en 20. Het aanbod wat zij krijgen buiten gewoon een sport is veel groter. Ik zit zelf in de evenementensector. Ik hoef jullie niet te vertellen wat er de afgelopen 15 jaar met de festivals gebeurd is. Die meiden in die leeftijd, die willen gewoon naar een festivaletje toe. In 86 had je dat niet. Dat was er niet. Nee. Dus wat ging je doen? Je ging ergens met je ouders naar een sportterrein toe. Ik ben ook opgegroeid bij Kinheim. Ik ging ook met de familie naar Kinheim toe. En dan bleef je de hele dag. Nou, dat ga je niet meer krijgen op deze leeftijd. Ouders bleven vroeger ook kijken bij hun kinderen. Tegenwoordig worden ze gedropt alsof het een soort opvangcentrum is. En de ouders gaan zelf even... Maar volgens mij is dat het aanbod. Maar dat is de discussie. Dat is de discussie volgens mij niet. Want dat is zo. En dan kunnen we zeggen van ja, dat is zo. Maar ja, daarmee schieten we niet op. Zelfs dat dat niet zo is, moeten we iets verzinnen. Maar je vecht tegen andere concurrenten. Juist. Dat bedoel ik te zeggen. Precies. Je vecht niet alleen binnen je sport. Er is een veel breder aanbod. Daarom met Baseball Softball Culture. Ik heb het er met Michel over gehad. Wat jullie nu doen is perfect. Want je gaat niet alleen binnen je eigen community promoten. Je gaat naar andere doelgroepen toe. Door een Davy Klaassen erbij te halen. Door die Japaner van AZ erbij te halen. Ga je naar andere doelgroepen toe. Buiten je community. Ja. En wij hebben veel te lang binnen onze eigen community gezeten. Dat is waar, wat jij zegt, klopt. Dat moeten we ook doen en dat gebeurt ook goed, vind ik. Er zit best veel goede promotie, zeg maar, op dit moment. Maar erken dan dat je andere concurrenten hebt. Ja, nou, dat wil ik wel erkennen, maar dat is juist de uitdaging om daar bovenuit te steken. Maar dat ben ik met je eens. Maar dat staat hier niet in. Dat ben ik met je eens. Waar het hier om gaat, is alles wat er nu fout gaat, en dan noem je punten, wat in mijn ogen gewoon een soortement van... verdraaiingen zijn van dingen die daadwerkelijk aan de orde zijn, maar niet te maken hebben met het teloorgaan van het honkbal. Ja, als we het bijvoorbeeld hebben over dat, jij hebt het over clubs, instituten die verdwenen zijn. Ja. Maar dat koppel je heel handig aan het ledenaantal wat daalt. En ik zeg, de clubs die je noemt of die je bedoelt, zijn met name door financieel wanbeleid daar niet meer aanwezig. Dan hebben we het over een Sparta, over een Nikkels, over een Amstel Tigers. Dat zijn honkbalinstituten die vervangen zijn door anderen, omdat zij er financieel een zooitje van hebben gemaakt. Ze zijn niet vervangen, want we hebben gewoon 50 clubs minder. Jawel, want Amsterdam Paris is toch... We hebben gewoon 50 clubs minder, Ronald, en dus we zijn niet vervangen. Natuurlijk is er in Amsterdam weer een goede club op dit moment. Maar dat neemt niet weg dat we dus 50 clubs minder hebben op de 210...
Dus dat is best wel een hoog percentage wat we kwijt zijn geraakt aan clubs. En dat die clubs, dat daar een oorzaak is, bijvoorbeeld financieel wanbeleid, daar geloof ik best. Ik koppel het ook niet aan het. Ik zeg alleen, wat is er gebeurd? Dus ledental is gehalveerd. Toeschouwers zijn in grote getalen minder geworden. En er zijn clubs verdwenen. Oké. Okay. Vervolgens denk ik, wat kunnen we daaraan doen? Heeft iets met ons product te maken? Dat is eigenlijk de koppeling die ik voortdurend leg. Dus je kan iets promoten zo goed, zo hard als je wil. Maar als je een waardeloos product op de markt brengt, dat hoef ik jou niet uit te leggen. Dan komen ze uiteindelijk toch niet meer in jouw winkel. Dat klopt, maar dan kom ik bij mijn grootste irritatiepunt. Dat is eigenlijk waarom ik reageerde op Facebook. Want zo zit ik niet in elkaar. Maar ik kon niet... Ik kan het hebben, ik, hoor. Ik kon het niet laten. Prima. Dan heb je het over... je bent bestuurslid bij Skimitars. Is een opleidingsinstituut. Ja. Een van de 4 grote opleidingsinstituten... die 30 jaar geleden niet bestond, klopt. Maar die ervoor moet zorgen dat de kwaliteit in het honkbal in Nederland hoger wordt. En als je dan, want dat is ook een discussie wat ik wel eens hoor, van dat sommige kinderen voelen zich buitengesloten. Ja, ik denk, ja, er is genoeg mogelijkheid om te sporten voor jullie. Jullie zijn dan op dat moment niet goed genoeg om daarvoor in aanmerking te komen. Maar dat wil dus niet zeggen dat iedereen even blij is met die opleidingsinstituten. Nee, klopt. Maar wat ik belachelijk vind, is als je dan... toch overal de jeugd vandaan trekt en dat je dus op je website zet, letterlijk, want ik heb het uitgeprint, dat, ik wil trouwens letterlijk even voorlezen voordat ik straks iets verkeerd zeg. Ik heb het niet voor niks uitgezocht. Er staat op de website van de Skimitars, staat, Skimitars is een base en softball academy. Talentvolle jongens en meisjes volgen bij Skimitars hun opleiding tot topsporter. Topsporter. Ja. Het doel van onze talenten is om op een zo hoog mogelijk niveau te sporten. Dat kan in het buitenland zijn of in Nederland. De honkbalsport in Nederland ontwikkelt zich matig en dat is een minder goed vooruitzicht. Skimitars kan weinig doen aan de ontwikkeling van Nederland. Daar ben ik het niet mee eens. Maar, dat niet mee eens komt van mij, dat staat niet op de weg. Maar, een van onze bestuurders, Wil Kitselaar, spant zich daar ook voor in. Wil heeft een manifest samengesteld, 30 punten, enzovoort, enzovoort. Ja. Dat denk ik bij mezelf, dan is het dus, er zijn ouders die betalen om hun kind begeleid te krijgen, om als topsporter behandeld te worden en daar eventueel de mogelijkheid toe te krijgen. Ja. En datzelfde instituut komt dus eigenlijk met een promotie van een breedtesportprogramma. Waarbij je eigenlijk minder wilt trainen, minder tijd wil investeren erin. Want dat zou de oplossing moeten zijn. Dit vind ik schandalig. En dan zou ik zeggen, of mijn kind gaat bij Skimitars weg. Die gaat naar Unicorns of naar de Rabbits of naar de Diamonds. Ja, want dan hebben ze bij Skimitars niks te zoeken. Of het bestuur van Skimitars moet opstappen na zoiets. Of, de vraag is natuurlijk, zijn ze dan bij Unicorns of bij Diamonds of bij de Rabbits beter af? Want die leiden op voor dezelfde hoofdklasse die we nu hebben. Maar Wil, jullie zitten heel ver uit elkaar. Nou, maar ik ben het eigenlijk niet eens met jou, Roland, moet ik eerlijk gelukkig, zeggen. Nee, gelukkig. Echt. Dus dat is geen breedtesport. Dus ik ben het niet eens met wat jij zegt. Nou ja, maar goed, wat ik zeg. Zij moeten hun spelers uit de breedtesport halen. Wie? Skimitars of ja, wij? Ja, gewoon topsport, überhaupt.